video. Dit keer helemaal vanuit Den Bosch. Ik ga de gele route lopen bij de Moerputten en ik neem jullie weer mee. Dit stuk hoort eigenlijk bij de blauwe route, maar ik ben toch even gaan kijken. En als je hier zo rondloopt, is het net alsof je in de jungle bent. Al die vogels die fluiten en dat moerasachtige. Het enige wat we nog missen is slingerende apen. Het gebied de Moerputten is vooral bekend vanwege de Moerputtenbrug over de Veenplas. Deze werd in 1890 aangelegd voor een spoorlijn tussen Den Bosch en Lage Zwaluwe. De trein is weg, je kunt nu alleen nog wandelen over het voormalige traject van de trein en de bijzondere spoorbrug, waarbij je een uitzicht hebt over het veenmoeras. Op de velden is jarenlang mest uitgereden, waardoor de bloeiende hooilanden plaats moesten maken voor eentonig Engels rijgras. Staatsbosbeheer zorgt ervoor dat de kruidenrijke graslanden weer terugkomen. Tijdens de 80-jarige oorlog kreeg Den Bosch de bijnaam Moerasdraak. Deze naam kreeg de stad omdat ze onneembaar werd geacht vanwege haar ligging tussen de moerasgebieden. Ik ben maar even in de auto gaan zitten, want het waait ontzettend hard en anders versta je er niks van. Maar ik vond het een hele verrassende leuke wandeling.
De brug was indrukwekkend, maar eigenlijk vond ik het vlonderpad nog leuker, want het was net alsof je gewoon in de jungle was, maar alsnog ben je in Nederland. Als je hierheen gaat, moet je erop letten dat het hier enorm druk kan zijn, want deze wandeling is echt heel populair, vooral ook denk ik met kinderen. De parkeerplaats is ook niet zo groot en er staan al heel veel auto's in de berm, dus hou daar een beetje rekening mee. Vond je deze video leuk? Doe een duimpje omhoog en laat een reactie achter. En dan zie ik je de volgende keer weer met een nieuwe wandelvideo. Doei!